السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Uit het leven van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, met name die verband hielden met Tawhid, werden eerder besproken. Details over het vernielen van de afgodsbeelden ten tijde van de verovering van Mekka zijn al in eerdere preken vermeld. Hij deed dit alles als een verkondiging van de eenheid van Allah de Verhevene, om aan te tonen dat dit de toestand is van de afgodsbeelden die zij aanbidden. Zo zagen we dat de belangrijkste afgodsbeelden rond Mekka, zoals Manaat, Uzza en Suwa enzovoort, waren vernietigd. Wat betreft het afgodsbeeld van de mensen van Taif, Laat, dat zij Rabbah noemden, dat wil zeggen hun godin, staat vermeld dat de mensen van Taif verzochten om het gedurende 3 jaar niet te vernietigen. Dit verzoek werd voorgelegd aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De eerbied van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor de eenheid van God stond een dergelijke overeenkomst niet toe. De mensen van Taif verzochten opnieuw om het afgodsbeeld ten minste 1 jaar niet te vernietigen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam wees hun verzoek echter opnieuw af. Vervolgens verzochten zij om het afgodsbeeld ten minste 1 maand niet te vernietigen, zodat mensen zich tot de islam konden bekeren en zodat onwetende mannen en vrouwen de islam niet zouden verlaten als gevolg van de vernietiging ervan. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ging echter ook niet op dit verzoek in en stuurde Hazrat Abu Sufyan en Hazrat Mughira bin Shu'bah om het afgodsbeeld te vernietigen. Zijn eerbied voor de Tawhid stond onder geen enkele omstandigheid toe dat dergelijke afgodsbeelden zouden blijven bestaan, zeker niet nu er een islamitische staat was gesticht. Abu al-Hayyaj Asadi vertelt dat Hazrat Ali ibn Abi Talib tegen mij zei: zal ik je niet op dezelfde missie sturen als waarop de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam mij stuurde? Hij gaf de opdracht om geen enkel afgodsbeeld te laten staan en het te vernietigen. En ook geen enkel hoog graf te laten staan zonder het te egaliseren. Waarom was dit? Omdat zulke dingen Tawhid teniet doen en binnen een islamitische staat kunnen dergelijke praktijken helemaal niet worden getolereerd. Het is echter betreurenswaardig dat tegenwoordig een groot aantal moslims is vervallen in het vereren van en zich neerwerpen voor graven. In plaats van de Almachtige God te smeken, zoeken zij hulp bij degenen die in deze graven begraven liggen en gaan zij in dit opzicht tot het uiterste. Er is geen twijfel dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam voor de vestiging van de Tawhid het opnam tegen een machtige natie als de afgodendienaars van Mekka en uiteindelijk de Kaaba van 360 afgodsbeelden zuiverde. Daarnaast voerde hij echter ook een grootse en gezegende jihad
om de tawhid te vestigen in de harten van degenen die de islam aanvaarden, en door zijn spirituele kracht stichtte hij een gemeenschap die de tawhid lief had. और अपनी क़ुव्वत कुस्सिया के ज़ुफ़ैल तौहीद से प्यार करने वाली एक जमात कायम फरमा दी। Hij voedde zijn metgezellen op zo'n diepgaande en voortreffelijke manier op, dat er zelfs niet het minste spoor van shirk in hun gedachten opkwam. कि शिर्क का शायबा तक भी किसी की सोच में पैदा न होने पाए। Hiervoor weerhield hij zijn metgezellen er zelfs van om hem overdreven te prijzen. कि नबी वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तारीफ में मुबालगा करे। Hazrat Ibn Abbas vertelt dat hij Hazrat Umar vanaf de preekstoel het volgende hoorde zeggen. Ik hoorde de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zeggen: overdrijf niet in het prijzen van mij, zoals de christenen overdreven in het prijzen van de zoon van Maria. Ik ben slechts zijn dienaar, een dienaar van Allah. Dus zeg, de dienaar van Allah en zijn boodschapper. Er wordt overgeleverd van Hazrat Abdullah bin Omar dat de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam eens Hazrat Omar bin Khattab ontmoette terwijl hij met een karavaan reisde en bij zijn vader zwoer. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: luister, Allah verbiedt je om op je voorvaderen te zweren. Wie wil zweren moet op Allah zweren of zwijgen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kon zelfs de geringste associatie met de eenheid van Allah de verhevene niet tolereren. Wat betreft de rang van iemand die de verklaring van de eenheid reciteert, vermeldt een overlevering het volgende. Ubaydullah bin Adi bin Khiyar vertelt dat Hazrat Miqdad bin Amr al-Kindi, een bondgenoot van Banu Zuhra, en een van degenen die met de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam aan de slag bij Badr had deelgenomen, zei dat hij eens aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had gevraagd: vertel mij, als ik een man van de ongelovigen tegenkom en we beginnen te vechten, en hij slaat met zijn zwaard naar een van mijn handen en hakt die af. Waarna hij zich achter een boom verschuilt en zegt: ik ben moslim geworden ter wille van Allah. O boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, moet ik hem dan nog steeds doden nadat hij dit heeft gezegd? Dat wil zeggen de kalima. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam antwoordde: dood hem niet. Hazrat Miqdad zei: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, hij heeft een van mijn handen afgehakt en nadat hij die had afgehakt, zei hij: er is niemand aanbiddenswaardig behalve Allah. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zei opnieuw: dood hem niet. Want als je hem doodt, zal hij de positie bereiken die jij had voordat je hem doodde, en zul jij de positie innemen die hij had voordat hij de woorden uitsprak die hij nu heeft uitgesproken. Zelfs als sommige van de vroegere metgezellen zo'n daad begingen, sprak de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam daar dus sterk zijn ongenoegen over uit. Maar als we kijken naar de toestand van de zogenaamde geleerden vandaag de dag, is dat heel anders. In Pakistan kent de omvang van de vervolging van de Ahmadis, ondanks het feit dat zij de kalima reciteren, geen grenzen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft in deze overlevering al een oordeel geveld over dergelijke onderdrukkers. In ieder geval zouden de mensen die deze extremistische geestelijken volgen zorgvuldig moeten nadenken. In dit verband wordt in een andere overlevering vermeld dat Hazrat Osama bin Zaid zei:
De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam stuurde ons op een expeditie. 's Ochtends bereikten we Huraqat van Juhayna. Huraqat was de naam van een dorp in het gebied dat toebehoorde aan de stam van Juhayna. Daar haalde ik een man in en nam hem gevangen. Hij zei, er is niemand aanbiddenswaardig behalve Allah. Maar ik stak hem toch met mijn speer. Daarna voelde ik me ongemakkelijk in mijn hart, omdat hij, er is niemand aanbiddenswaardig behalve Allah, had gezegd. En ik hem toch had gedood. Dus vertelde ik dit aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zei hij, er is niemand aanbiddenswaardig behalve Allah en je hebt hem toch gedood? Ik antwoordde, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, hij zei het alleen uit angst voor het wapen. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei, waarom heb je zijn hart niet opengesneden, om te zien of hij het oprecht zei of niet? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bleef dit tegen mij herhalen, totdat ik wenste dat ik de islam pas op die dag had aanvaard. In een andere overlevering vertelt Hazrat Jabir dat een man naar de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam kwam en vroeg, o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, welke twee dingen maken het paradijs en de hel onvermijdelijk? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, wie sterft zonder een partner aan Allah toe te voegen, zal het paradijs binnengaan. En wie sterft terwijl hij partners aan Allah toevoegt, zal het vuur binnengaan. Mahmoud bin Labid vertelt dat de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zei, hetgeen ik het meest voor jullie vrees, is subtiele afgoderij. De metgezellen vroegen, o boodschapper van Allah, wat is subtiele afgoderij? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde, het is uiterlijk vertoon, dit wil zeggen opscheppen. Op de dag des oordeels, wanneer mensen worden beloond voor hun daden, zal Allah de Almachtige tegen zulke mensen zeggen, ga naar degenen voor wie jullie in de wereld met jullie daden pronkten en kijk of jullie bij hen enige beloning vinden. Als zij nu om vergeving vragen, moeten zij die bij juist die mensen zoeken en dan zien of zij iets van hen ontvangen. Het tonen van iemands daden of het vleien van anderen om er werelds voordeel uit te halen, is dus vergelijkbaar met het plaatsen van iemand naast Allah de Verhevene. En dit is shirk wat Allah de Almachtige zeer verafschuwt. Hazrat Abdullah vertelt dat toen dit vers werd geopenbaard, zij die geloven en hun geloof niet met onrechtvaardigheid vermengen, zeiden de metgezellen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, wie van ons heeft geen onrecht begaan? We hebben misschien vele malen onrecht begaan en hebben ons dat vaak niet eens gerealiseerd. Toen openbaarde Allah de Almachtige, afgoderij is inderdaad een grote ongerechtigheid. Dit antwoord kwam dus van Allah de Verhevene, dat het toekennen van partners aan hem een groot onrecht is. Daarom is het afhankelijk zijn van iets anders dan Allah de Verhevene hetzelfde als het toekennen van partners aan hem. Door in subtiele details te treden, moeten we onszelf onderzoeken of er geen enkel aspect van het toekennen van partners aan Allah in ons aanwezig is. Want dit is een zeer groot onrecht. In het commentaar op Sahih al-Bukhari door Hazrat Waliullah Shah Sahib, dat wij hebben gepubliceerd, staat geschreven, afgoderij is inderdaad een grote ongerechtigheid. De betekenis van zulm is iets plaatsen waar het niet thuis hoort. Elke vorm van slechte eigenschap en onwettige daad valt onder de betekenis van ernstig onrecht. Onder de kop een mindere vorm van ongeloof is shirk, dat wil zeggen toekennen van partners aan Allah, uitgeroepen tot de grootste vorm van ongeloof. En zelfs mindere slechte zeden zijn ook aangemerkt als een vorm van ongeloof. Dit is de subtiele betekenis hiervan. Vervolgens is onder de kop een mindere vorm van onrechtvaardigheid, het toekennen van partners aan Allah, uitgeroepen tot de grootste onrechtvaardigheid, en is uitgelegd waarom dit zo'n ernstige zonde is.
omdat hierin de bijzondere goddelijke eigenschappen die toebehoren aan Allah de Verhevene, worden toegeschreven aan anderen. Bijvoorbeeld anderen worden gelijkgesteld aan Allah in aanbidding, wat een andere betekenis is van liefde en gehoorzaamheid, en in werkelijkheid het voorrecht is van Allah, de Almachtige, alleen. Een mens die zijn dienaar was en geschapen werd om zijn wil te vervullen, wordt in plaats daarvan een dienaar van zichzelf of van een ander mens zoals hij zelf, of zelfs van nederige schepselen, en verlaagt zich daarmee ver onder de positie waarvoor hij geschapen werd. Wat betreft de rechten die de mensheid toekomen, is het onrechtvaardig om onrechtmatig bezit aan een ander te geven. Maar wat betreft de rechten van Allah is het geven van onrechtmatig bezit aan een ander een nog grotere onrechtvaardigheid. Onrechtvaardigheid in de rechten die de mens toekomen is inderdaad onrechtvaardigheid. Maar het niet naar behoren vervullen van de rechten van Allah is ook onrechtvaardigheid. Dit is het concept van onrechtvaardigheid dat volledig overeenkomt met het toekennen van partners aan Allah. In werkelijkheid vernietigt het toekennen van partners aan God het uiteindelijke doel van een mens. Door te redeneren vanuit de verzen en ahadith heeft Imam Bukhari uitgelegd dat volledig geloof datgene is wat volledig zuiver is van de vermenging van het toekennen van partners aan Allah. Deze zijn het die vrede zullen hebben, want zij zijn rechtgeleid. Volmaakt geloof en leiding behoren alleen toe aan diegenen wier geloof vrij is van elke toevoeging van het toekennen van partners aan God en onrechtvaardigheid. Geloof is pas volmaakt als het enerzijds gepaard gaat met rechtvaardige daden en anderzijds vrij is van elke vorm van onrechtvaardigheid, omdat het toekennen van partners aan God, zonde en elke vorm van ongeloof het blijven verzwakken. Dit is dus de norm voor het vestigen van de eenheid van Allah en het vrij zijn van het toekennen van partners aan hem, zoals de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ons heeft geleerd. Abu Hurairah radiyallahu anhu vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: Allah de Almachtige zegt: de zoon van Adam heeft mij verloochend en hij had daar geen recht toe. En de zoon van Adam heeft Gods lasterlijke woorden tegen mij gesproken en hij had daar geen recht toe. Wat betreft zijn ontkenning van mij, die was te wijten aan zijn uitspraak: ik zal hem niet opnieuw doen herrijzen. Dit wil zeggen, als hij het hiernamaals ontkent, dan is dit een ontkenning van Allah. Aangezien ik hem in het begin heb geschapen. En wat betreft zijn godslastering tegen mij, dat is zijn uitspraak: hij heeft een zoon genomen. Ook al ben ik de onafhankelijke en de toevlucht van allen. Ik verwek niet en ben niet verwekt en er is niemand zoals ik. Hij verwekt niet, noch is hij verwekt en er is niemand die zijn eigenschappen deelt. Terwijl hij op een bepaalde plaats Surah Al-Ikhlas uitlegt, zegt de broeder Messias al-Islam: Allah de Almachtige zegt: Allah de onafhankelijke en de toevlucht voor allen. Allah is het wezen van wie allen afhankelijk zijn, maar hij is van niemand afhankelijk. Er moet worden opgemerkt hoe diepgaand het wezen van de schepper vrij is getoond van elke vorm van associatie door middel van deze beknopte en korte uitspraak die niet eens een volledige zin beslaat. Dit betekent dat Allah de Almachtige vrij is verklaard van elke vorm van het associëren van partners met hem. De uitleg hiervan is als volgt. Toeschrijving kan van 4 soorten zijn. Vanuit logisch oogpunt kan het toeschrijven van partners op 4 manieren plaatsvinden. Het kan betrekking hebben op aantal, zoals in hoeveel, 1 of 2 of 3, rang, iemand hoger in rang plaatsen, afstamming, familiale afkomst, of handeling en gevolg, met betrekking tot een handeling en het daaruit voortvloeiende gevolg. In dit hoofdstuk is verklaard dat God vrij is van alle soorten associatie. Er is duidelijk gemaakt dat hij de enige is in aantal en niet 2 of 3. Hij is de toevlucht van allen wat betreft zijn rang en afhankelijkheid. Hij de enige die uit zichzelf bestaat en uniek is. Wat betreft zijn positie, behoeften
en zijn afhankelijkheid van anderen is hij volkomen zuiver. En terwijl al het andere vergankelijk en sterfelijk is, die dingen die inherent zullen eindigen en sterven, maar hij is de eeuwig levende. En altijd van hem afhankelijk is. Alles wat tijdelijk is, is van hem afhankelijk. En hij verwekt niet, wat betekent dat hij geen zoon heeft die kan beweren zijn partner te zijn. En nog is hij verwekt, wat betekent dat hij geen vader heeft om zijn macht te delen. En niemand is hem in enig opzicht gelijk, wat betekent dat niemand zijn gelijke kan zijn in zijn werken, om op grond daarvan een partnerschap met hem te claimen. Zo is duidelijk gemaakt dat God de Almachtige vrij is van metgezellen van elk van de 4 soorten en één is zonder metgezel. Hazrat Aisha radiyallahu anha vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een man aanstelde als leider van een militaire expeditie. Tijdens het gebed reciteerde hij voor zijn metgezellen en sloot hij zijn recitatie af met: zeg, hij is Allah de ene. Dat wil zeggen, hij reciteerde aan het einde Surah Al-Ikhlas. Toen ze terugkeerden, vertelden ze dit aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: vraag hem waarom hij dit doet. Dus vroegen zij het hem, waarop hij antwoordde: omdat het de eigenschappen van de genadige God bevat en ik reciteer het graag. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei toen: laat hem weten dat Allah van hem houdt. Aangezien het een verkondiging is van de eenheid van Allah de Verhevene, moet hij weten dat Allah ook van hem houdt. Er zijn ook veel voorbeelden te vinden onder de metgezellen die getuigen van de erkenning van de liefde van Allah de Verhevene en de liefde voor zijn eenheid. In een overlevering vertelt Hazrat Anas bin Malik radiyallahu anhu dat een man uit de Ansar hen leidde in het gebed in de Quba-moskee. Telkens wanneer hij tijdens het gebed een hoofdstuk voor hen reciteerde, begon hij met Surah Al-Ikhlas totdat hij die had voltooid, en daarna reciteerde hij er nog een andere surah bij. En dit deed hij bij elke rak'a. Het eerste incident betrof een groep die op expeditie was gestuurd. Dit was echter een vaste praktijk van een imam van een plaats. Zijn metgezellen spraken tot hem en zeiden: je reciteert dit hoofdstuk, maar je vindt dat dit voor jou niet voldoende is, tenzij je ook nog een ander hoofdstuk reciteert. Reciteer ofwel alleen dit wil zeggen Surah Al-Ikhlas, of laat het achterwege en reciteer een ander hoofdstuk. Hij antwoordde: ik zal het niet opgeven. Als jullie het goed vinden dat ik jullie op deze manier in het gebed leid, dan zal ik dat doen. Maar als jullie het niet goed vinden, dan zal ik jullie verlaten. Ik heb geen behoefte om het gebed te leiden. Zij beschouwden hem als de meest voortreffelijke onder hen en zij wilden niet dat iemand anders dan hij hen zou leiden. Toen de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam bij hen kwam, brachten zij deze zaak bij hem ter sprake, dat deze persoon Surah Al-Ikhlas reciteert in elke rak'a en voor elke surah. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: o die en die, wat weerhoudt je ervan te handelen naar wat je metgezellen zeggen, en wat brengt je ertoe dit hoofdstuk in elke rak'a te reciteren? Hij antwoordde: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, ik hou ervan. De boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zei: voorwaar, jouw liefde ervoor heeft je het paradijs binnengeleid. Dat wil zeggen, de liefde voor Surah Al-Ikhlas heeft hem het paradijs binnengeleid. De spirituele kracht en training van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hadden de metgezellen zelf tot een baken gemaakt om anderen naar de eenheid van God te leiden. In een overlevering van Sahih al-Bukhari wordt ook vermeld dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam verklaarde dat dit hoofdstuk 1/3 van de Koran is. Dat wil zeggen een 1/3 deel van de Koran.
In zijn commentaar heeft het moslimmodder radiyallahu anhu geschreven dat de betekenis van het feit dat dit hoofdstuk 1/3 van de Koran is, niet is dat het 1/3 van het fysieke volume van de Heilige Koran uitmaakt. Het betekent veel eer dat het onderwerp ervan van bijzonder belang is. Uit studie van de Heilige Koran en het Ahadith blijkt duidelijk dat er in de laatste dagen 2 grote beproevingen zouden ontstaan. De ene is de beproeving van Dajjal en de andere is de beproeving van Gog en Magog. Deze 2 beproevingen zouden de islam na elkaar confronteren. De ene beproeving betreft het geloof in 3 goden in plaats van de ene God, namelijk God de Vader, God de Zoon en God de Heilige Geest. De andere beproeving is die van het materialisme, dat het bestaan van God volledig ontkent. De Heilige Koran heeft de geloofsovertuigingen van beide beproevingen weerlegd en de juiste leerstellingen uiteengezet. De Heilige Koran staat vol met lof voor God de Vader en bevestigt dat Hij alleen de onderhouder en de ene God is. Dat wil zeggen, Hij verkondigt de lof van de ene God, Allah de Almachtige, en bevestigt zijn eenheid. Tegelijkertijd verwerpt Hij krachtig de noties van God de Zoon en God de Heilige Geest. Allah de Almachtige ontkent dat er andere goden naast hem bestaan. Zo heeft de Heilige Koran de godheid van God de Vader vastgesteld en de concepten van God de Zoon en God de Heilige Geest weerlegd. Daarom is het duidelijk dat, aangezien het bevestigen van de godheid van God de Vader 1/3 van de inhoud van de Heilige Koran uitmaakt, Surah Al-Ikhlas ook 1/3 van de Koran uitmaakt. In werkelijkheid is het doel van de Heilige Koran het vaststellen van de eenheid van God en het uitroeien van valse overtuigingen. Wanneer dit hoofdstuk dus in de meest uitgebreide en beknopte bewoordingen het onderwerp heeft overgebracht dat valse doctrines weerlegt, aantoont dat ze vals zijn en de realiteit van goddelijke eenheid uiteenzet, dan is deze surah niet slechts 1/3 van de Koran, maar is ze in feite gelijk aan de hele Koran. Het is dus geen overdrijving dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam deze surah tot 1/3 van de Koran heeft verklaard. Gezien het belang van het onderwerp heeft hij dit juist gezegd vanwege de diepgaande betekenis ervan. De beloofde Messias al-Islam zegt: weet daarom zeker dat de zekerheid van Tawhid alleen kan worden bereikt door een profeet, zoals onze heilige profeet, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem, de atheïsten en heidenen van Arabië overtuigden van het bestaan van de Almachtige God, door hen duizenden hemelse tekenen te tonen. Zelfs tot op de dag van vandaag tonen ware en volmaakte volgelingen van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam die tekenen aan atheïsten. Wat werkelijk waar is, is dat totdat een persoon de levende krachten van de levende God waarneemt, Satan niet uit zijn hart vertrekt, noch ware Tawhid erin binnengaat. Noch kan hij met zekerheid worden overtuigd van het bestaan van God. Deze zuivere en volmaakte Tawhid wordt alleen bereikt via de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam. In dit tijdperk hebben zelfs diegenen die uiterlijk belijden te geloven in de eenheid van God, hun ogen afgewend van de ware essentie ervan. Afgezien van de uiterlijke kwade listen van Gog en Magog, hebben de moslims zelf innerlijk het ware begrip van Tawhid vergeten. Daarom was het onder dergelijke omstandigheden noodzakelijk dat de toegewijde dienaar van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zou verschijnen in de gedaante van de beloofde Messias en Mahdi. In overeenstemming met de belofte van Allah de Almachtige verscheen hij inderdaad en verzette hij zich tegen elke aanval op Tawhid. Daarom kunnen we de belofte van onze bayat pas werkelijk nakomen wanneer we ware gelovigen in Tawhid worden. Toen de beloofde Messias al-Islam op 23 maart de gemeenschap oprichtte, en we bevinden ons momenteel in de maand maart en houden diverse jalsas om de dag van de beloofde Messias al-Islam te herdenken, is dat om ons eraan te herinneren dat de toegewijde dienaar van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam door Allah gezonden werd voor de vestiging van Tawhid. Door toe te treden tot deze gemeenschap hebben we ons er dus toe verbonden standvastig te blijven
in Tawhid. De ware vervulling hiervan ligt in het streven om dit in onszelf, in onze gezinnen en in onze samenleving te vestigen. Mogen Allah de Almachtige alle moslims het vermogen schenken om degene te aanvaarden die door God te verhevene is gezonden, zodat zij Tawhid kunnen vestigen en de kwade listen van Gog en Magog en van Dajjal kunnen afweren, die tegenwoordig met grote intensiteit aanvallen. Met betrekking tot de nachtelijke reis wordt een overlevering vermeld door het Abdullah bin Mas'ud, dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: ik ontmoette Abraham in de nacht van de Isra. Hij zei: O Mohammed sallallahu alaihi wasallam, breng mijn groeten over aan je gemeenschap en vertel hen dat het paradijs zuivere grond en zoet water heeft en een uitgestrekte vlakte is en dat de planten daar zijn. Subhanallah, heilig is Allah, alhamdulillah, alle lof komt Allah toe en la ilaha illallah, er is niemand aanbiddenswaardig behalve Allah en Allahu Akbar, Allah is de grootste. Daarom moet een gelovige zich met deze herinneringen bezighouden en met diep begrip en met een volledig besef van Tawhid, want daarin ligt het succes. Wij geloven in Allah als de enige. In een andere overlevering wordt een hadith Qudsi gerapporteerd door Hazrat Anas bin Malik. Hij vertelt dat hij de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam hoorde zeggen: Allah de gezegende en verhevene zegt: O zoon van Adam, voorwaar, zolang je mij aanriep en op mij hoopte, vergaf ik je, ondanks wat er ook door jou werd gedaan, en het maakte mij niets uit. Dat wil zeggen, ondanks hun zwakheden en tekortkomingen, schonk Allah de Almachtige zijn vergeving, omdat zij tot hem smeekten. O zoon van Adam, zouden jouw zonden de hoogten van de hemel bereiken en zou je mij om vergeving vragen, dan zou ik je vergeven en zou ik er geen bezwaar tegen hebben. Ongeacht het aantal begaan zonden, kan God de verhevenen ze allemaal vergeven, want hij is de meester en kan doen wat hij wil. Dus o zoon van Adam, als je naar mij zou komen met zonden die bijna zo groot zijn als de aarde, en je zou mij dan ontmoeten zonder iets met mij te associëren, dan zou ik naar je toe komen met vergeving die daarmee gelijk is. Als iemand zonden heeft die even groot zijn als de aarde, maar zolang hij geen shirk heeft begaan en vrees voor Allah de Almachtige heeft behouden en zijn eenheid heeft verkondigd en heeft geschreven ernaar te handelen, dan zal hij zijn vergeving schenken. Zo worden alle zonden door Allah de Almachtige vergeven wanneer iemand zich in nederigheid tot hem wendt. De voorwaarde is echter dat men geen shirk begaat en de rechten van zijn goddelijke eenheid nakomt. Louter verbaal geloof is niet voldoende, zoals ik al eerder zei. Moet men in feite door elke handeling bewijzen dat God de Almachtige één is. Wat betreft de verheven status van Tawhid vertelt een overlevering van Abu Sa'id al-Khudri dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: profeet Mozes alaihi salam smeekte: O mijn Heer, leer mij iets waarmee ik u kan gedenken en tot u kan smeken. Allah de Almachtige zei: O Mozes, zeg, er is niemand aanbiddenswaardig behalve Allah. Mozes antwoordde: mijn Heer, al uw dienaren zeggen dit. Dat wil zeggen, zij verkondigen allen dat er niemand aanbiddenswaardig is behalve Allah. Allah de Almachtige antwoordde: O Mozes, zeg la ilaha illallah. Mozes zei: er is niemand aanbiddenswaardig behalve u, mijn Heer, maar ik zoek iets specifieks voor mijzelf. Allah de Almachtige zei: O Mozes, als de 7 hemelen en al hun bewoners en de 7 aarden op de ene weegschaal zouden worden geplaatst en la ilaha illallah op de andere, dan zou la ilaha illallah zwaarder wegen dan al het andere. Dat wil zeggen dat alle schepselen van de hemelen en de aarde met al hun goedheid, wanneer ze aan de ene kant zouden geplaatst worden, nog steeds zouden worden overtroffen door de verklaring van la ilaha illallah.
in reactie op een bezwaar en ter verduidelijking van de realiteit van de islamitische geloofsbelijdenis dat er niemand aanbiddenswaardig is behalve Allah, verklaart de beloofde Messias al-Islam. Uw bewering dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft onderwezen dat het reciteren van de woorden er is niemand aanbiddenswaardig behalve Allah en Mohammed sallallahu alaihi wasallam is de boodschapper van Allah, alle zonden verwijderd, is absoluut waar. Dit is inderdaad de waarheid. Wie God als de enige zonder partner beschouwt en gelooft dat Mohammed de uitverkorene, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem, gezonden is door diezelfde almachtige en enige God, zal zonder enige twijfel zeker de verlossing bereiken als hij met dit geloof sterft. Er is onder de hemel absoluut geen verlossing te vinden door de zelfmoord van iemand anders, zeker niet. En wie zou er gekker kunnen zijn dan iemand die zelfs maar zo'n gedachte koestert? Echter het geloof dat God de enige is en geen partner heeft en dat hij zo barmhartig is dat hij uit grote genade zijn boodschapper heeft gezonden, wiens naam Mohammed is, de uitverkorene, vrede en zegeningen van Allah zijn met hem, om de wereld van haar dwaling te verlossen, is een leer die, wanneer men erin gelooft, de duisternis van de ziel verdrijft, egoïsme uitbuit en plaats maakt voor tawhid. En uiteindelijk overspoelt de passie van tawhid het hart zozeer dat het leven in het paradijs al in deze wereld begint. Net zoals je ziet dat duisternis niet kan overleven wanneer het licht komt, zo worden wanneer de helderheid van er is niemand aanbiddenswaardig behalve Allah op het hart van een persoon valt, worden alle passies van duisternis van het ego als het ware uitgedoofd. De realiteit van de zonde is niets anders dan dat er een cacophonie van egoïstische passies vermengd met rebellie zou moeten zijn en een persoon wordt als zondaar bestempeld wanneer hij zich in een staat van onderwerping aan hen bevindt. Wanneer een persoon in strijd hiermee handelt, wordt hij als zondaar bestempeld. En de betekenis van er is niemand aanbiddenswaardig behalve Allah, die we begrijpen uit het gebruik van Arabische woordenboek, is met God als uitzondering is er niemand naar wie ik verlang, van wie ik hou, wie ik aanbid of wie ik gehoorzaam. Het is nu duidelijk dat deze betekenis volledig in strijd is met de essentie van de zonde en de werkelijke bron van de zonde. Daarom zal de persoon die deze betekenissen met oprechte hartelijkheid in zijn ziel laat doordringen, en deze woorden zijn het waard om diep over na te denken, de betekenis die hier tegen ingaat, dit wil zeggen zich onderwerpen aan valse afgoden, noodzakelijkerwijs uit zijn hart verdwijnen. Er zal niets anders in het hart van zo iemand overblijven, omdat hij zal handelen in overeenstemming met Gods geboden en zijn eenheid zal erkennen. Omdat twee tegenpolen niet op één plek naast elkaar kunnen bestaan. Wanneer egoïstische hartstochten dus worden gezuiverd, is dit precies de toestand die ware vroomheid en echte rechtschapenheid wordt genoemd. En de noodzaak om te geloven in degene die door God is gezonden, wat de strekking is van het tweede deel van deze geloofsbelijdenis, is dat ook geloof in Gods woorden moet worden verkregen. Dit komt omdat het noodzakelijk is voor iedereen die verklaart dat hij gehoorzaam aan God wil worden, dat hij ook in zijn geboden gelooft. En het is niet mogelijk om in zijn geboden te geloven zonder te geloven in de persoon via wie de geboden in de wereld zijn gekomen. Het is ook noodzakelijk om te geloven in de drager van de goddelijke leringen. Dit is de ware strekking van de geloofsbelijdenis. Hazrat Abu Musa al-Ash'ari vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zich op een dag tot ons richtte en zei: pas op voor shirk, want het is subtieler dan de voetafdruk van een mier. Dat wil zeggen, het is subtieler dan het spoor dat de poot van een mier achterlaat. Iemand vroeg: o boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam, hoe kunnen wij ons er tegen beschermen als het subtieler is dan de voetafdruk van een mier? De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: reciteer dit gebed. O Allah, wij zoeken onze toevlucht bij u tegen het bewust associëren van iets met u en wij vragen uw vergiffenis voor wat wij onbewust doen. Blijf altijd om hulp vragen. Hazrat Abdurrahman
bin Abza vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam dit gebed reciteerde bij het ontwaken in de ochtend. कि ये सुबह उठते तो ये दुआ करते थे असबाना अला फितरतिल इस्लाम व अला कलिमतिल इखलास व अला दीन नबीना मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम व अला मिल्लत अबीना इब्राहीम हनीफन मुस्लिमा व मा काना मिनल मुशरिकीन. Wij zijn de ochtend ingegaan in de natuurlijke staat van de islam, in het woord van de oprechte toewijding aan Tawhid, in de religie van onze profeet Mohammed sallallahu alaihi wasallam en op de weg van onze vader Abraham, die rechtschapen was, een moslim en niet tot de polytheïsten behoorde. Bij het ontwaken moet men zich altijd Allah herinneren. Hazrat Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu vertelt dat wanneer de avond viel, de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam het volgende reciteerde: Wij en de gehele schepping zijn de avond ingegaan ter wille van Allah. Alle lof komt Allah toe. Er is geen God dan Allah. Hij is de enige en hij heeft geen partner. Abdullah bin Buraida al-Aslami vertelt van zijn vader dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een man hoorde smeken en zeggen: O Allah, ik vraag u op grond van mijn getuigenis dat u Allah bent. Er is niemand aanbiddenswaardig behalve u. U bent de ene, de zelfvoorzienende. Hij die nog verwekt wordt en niemand is gelijk aan hem. Toen hij dit hoorde, zei de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam: bij hem in wiens hand mijn ziel is. Hij heeft Allah gevraagd bij zijn grootste naam. Wanneer iemand ermee smeekt, antwoordt hij, en wanneer iemand ermee vraagt, schenkt hij. Hazrat Asma bint Umays vertelt dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam tegen haar zei: zal ik je geen woorden leren die je moet reciteren in tijden van tegenslag en beproeving? Deze zijn: Allah, Allah is mijn Heer, ik associeer niets met hem. Wanneer mensen vragen wat ze moeten reciteren in tijden van moeilijkheden, is dit een van de smeekbeden. In een andere overlevering vertelt Hazrat Ibn Abbas radiyallahu anhuma dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam in tijden van nood het volgende bad: er is geen God dan Allah, de allergrootste, de meest verdraagzame. Er is geen God dan Allah, Heer van de hemelen en de aarde en Heer van de machtige troon. Let eens op de subtiliteit waarmee de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam de eenheid van God onderwees. In een overlevering vertelt Abu Rimsa radiyallahu anhu dat zijn vader tegen de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zei: laat mij het teken op uw rug zien, waarmee hij het zegel van profeetschap bedoelde, want ik ben arts. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam antwoordde: de ware arts is Allah. Jij bent slechts een metgezel die troost en geruststelling biedt. De arts is hij die hem heeft geschapen en hij alleen schenkt genezing. Hazrat Ubadah bin Samit radiyallahu anhu vertelt dat de boodschapper van Allah sallallahu alaihi wasallam zei: wie getuigt dat er geen God is dan Allah, dat hij één is en geen partner heeft, en dat Mohammed sallallahu alaihi wasallam zijn dienaar en boodschapper is, en dat Jezus de dienaar van Allah en de zoon van zijn dienstmaagd en zijn woord dat hij tot Maria heeft geworpen en een geest van hem, en dat paradijs echt is en de hel echt is, Allah zal hem toelaten tot het paradijs via welke van de 8 poorten hij ook wil. Umair bin Hani vertelt hetzelfde verhaal met dezelfde overleveringsketen en bevestigt het, en hij verklaarde dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: wat zijn daden ook mogen zijn geweest, God zal hem toelaten tot het paradijs. Hij bevestigde echter niet de uitspraak over de 8 poorten van het paradijs. In deze tweede overlevering wordt geen melding gemaakt van de 8 poorten. Hazrat Ibn Umar heeft overgeleverd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei:
De islam is gegrondvest op 5 zaken. Dat alleen Allah wordt aanbeden en dat alle anderen als voorwerpen van aanbidding worden verworpen. Het verrichten van het gebed, het betalen van de zakat, de bedevaart naar het huis van Allah en het vasten in de Ramadan. Hazrat Yasira, die tot de vrouwelijke migranten behoorden, heeft overgeleverd dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zei: het is jullie plicht, o vrouwen, om tasbih, tahleel en taqdis te beoefenen en verval niet in onachtzaamheid, waardoor jullie de eenheid van God vergeten. Tel op jullie vingers, want de vingers zullen inderdaad worden ondervraagd op de dag des oordeels en zullen worden gedwongen om te spreken. Dat wil zeggen, men moet ook tellen terwijl men bezig is met gedenken van Allah, het verkondigen van zijn zuiverheid, het belijden van zijn eenheid en het verheerlijken van hem. Zo liet de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam geen enkele gelegenheid voorbij gaan, of het nu een bijeenkomst, een vergadering of onder welke groep dan ook was, om in de harten van zijn volk de waarheid van goddelijke eenheid en de grootheid van Allah te verankeren. In dit verband heeft de Moslim Maud radhiyallahu anhu eens in een preek gezegd: de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam was zo vurig in deze zaak dat zelfs zijn tegenstanders erkennen dat hij, of hij nu stond, zat of rondliep, voortdurend de naam van God verkondigde. Een Franse historicus schrijft dat welke beschuldigingen er ook tegen Mohammed sallallahu alaihi wasallam mogen worden geuit, de historicus zegt, er één ding is dat hem opvalt aan de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, dat hij sinds het begin van de wereld bij geen enkel ander persoon heeft waargenomen. Hij stelt dat vanaf het moment dat de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zijn profeetschap verkondigde, tot aan zijn dood, er slechts één woord op zijn tong bleef, en dat was Allah. Het was alsof hij verteerd werd door één enkele passie, zelfs een soort obsessie, het geloof in God vestigen en hem aan de wereld openbaar maken. Dus degenen die deze toestand van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam beschrijven als een vorm van obsessie, geven nog steeds toe dat zijn belangrijkste en grootste missie was om het geloof in God en zijn eenheid te vestigen. Als men het een obsessie wil noemen, dan is het inderdaad zo'n obsessie dat latere generaties de drager ervan als volmaakt erkenden, of op zijn minst erkenden dat iemand die dag en nacht God verkondigt, voortdurend streven naar het vestigen van zijn eenheid en eigenschappen, geen slecht mens kan zijn. Hoe dan ook, als we deze toestand van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam aanschouwen, wordt het duidelijk dat het doel van zijn komst, en inderdaad de komst van alle profeten, is om shirk uit te roeien en het geloof in God te vestigen en de leer van zijn eenheid over de hele wereld te verspreiden. Op een ander moment schrijft de Moslim Maud radhiyallahu anhu: men moet in gedachten houden dat hoe verheven de rang van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam ook mogen zijn en hoe diep onze liefde voor hem ook is, hij vermeldde dit in een preek, de positie van Allah de Almachtige oneindig veel hoger is dan die van hem. Allah is eeuwig en onvergankelijk, terwijl Mohammed sallallahu alaihi wasallam een van de grootste manifestaties van zijn genade is. De heilige profeet sallallahu alaihi wasallam een positie toeschrijven die de rang van Allah vermindert, zou in feite een daad van vijandschap tegenover hem zijn, want hij keurde het zelf nooit goed om een status te verkrijgen die hoger was dan die van God. Zoals eerder vermeld in de hadith keurde hij het niet goed om boven Allah verheven te worden en elk aspect van zijn leven getuigt hiervan. Welke grote prestaties hij ook volbracht, het waren zulke machtige werken dat geen enkel mens zelfstandig kon volbrengen. Ze konden alleen worden bereikt door de kracht van Allah. Zelfs de sterkste mannen konden zulke prestaties niet leveren. Toch, toen hij in de greep van de dood was, een tijd van enorm lijden, vertelde het Aisha radhiyallahu anha:
Ik dacht altijd dat iemand die enorm lijdt op het moment van de dood geen goed mens is. Ze dacht dat iemand die in doodsangst verkeert op het moment van de dood geen goed mens is. Toen ik echter de toestand van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam zag, moest ik wel van mening veranderen. Zelfs in die extreme staat van lijden was hij zich zo bewust van de rang van Allah de Verhevene, dat hij, wetende hoeveel zijn volgelingen van hem hielden, en bang dat ze zijn status zouden overdrijven, herhaaldelijk zei: mogen Allah de Joden en de christenen vervloeken, want zij hebben de graven van hun profeten tot plaatsen van aanbidding gemaakt. Hij bleef deze woorden keer op keer herhalen. De laatste les die hij zijn volk meegaf was dus deze: ken mij geen status toe die tot shirk leidt. Als jullie dat doen, denk dan niet dat ik daar blij mee zal zijn. Integendeel, mijn ziel zal degenen vervloeken die een dergelijke daad begaan. Daarom is het, zelfs als het de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam betreft, geen bron van zijn genoegen om hem een positie toe te kennen die de rang van Allah onteert, maar lokt het juist zijn vloek uit. En een vloek die op het moment van de dood wordt uitgesproken, heeft een enorme zwaarte. Zelfs diegenen die geen ware religie volgen, zoals velen onder de hindoes, vrezen de vloek die op het moment van de dood wordt uitgesproken. Mensen vrezen zelfs de smeekbeden of vervloekingen van hun ouders op het moment van hun overlijden. Hoe belangrijk moet het dan zijn wanneer de heilige profeet, sallallahu alaihi wasallam, leider van alle profeten, deze woorden uitspreekt op het moment van de dood. Wat een ernstige waarschuwing is dit, en hoe noodzakelijk is het voor ons om ons hiertegen te wapenen. Hoewel dergelijke praktijken niet worden uitgevoerd bij de gezegende rustplaats van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam, zoals ik eerder heb vermeld, worden ze wel degelijk beoefend bij de heiligdommen van heiligen en zogenaamde heiligen. Dergelijke praktijken vallen onder de vloek die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam heeft uitgesproken. Daarom moeten wij die beweren de ware dienaar van de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam te volgen bijzonder oplettend zijn. We moeten ernaar streven de ware realiteit van de goddelijke eenheid te begrijpen, de diepe angst en bezorgdheid te doorgronden die de heilige profeet sallallahu alaihi wasallam had om deze te vestigen en alles in werk stellen om ware monotheïsten te worden. Mogen Allah ons het vermogen daartoe schenken. Amin. De oorlogssituatie in de wereld wordt ook steeds ernstiger. De Verenigde Staten en Israël zijn vast besloten om hun dominantie over de hele wereld te vestigen, met name in de moslimwereld. Zoals de premier van Israël bij het uitbreken van het conflict in Palestina verklaarde, zou de kaart van de regio en zelfs die van de Arabische wereld worden gewijzigd. Dit zijn duidelijke pogingen om het geopolitieke landschap te hervormen en de moslimwereld moet zich bewust worden van de richting waarin deze krachten zich bewegen. Eenheid onder de moslimnaties is absoluut essentieel. Er wordt gemeld dat Pakistan probeert te bemiddelen in vredesbesprekingen tussen Iran en bepaalde andere landen, waaronder de Verenigde Staten. Aangezien de Arabische landen zelf ook verlies lijden, zet Pakistan zich vanuit dat perspectief in. Bepaalde groeperingen in Iran staan echter wantrouwend tegenover deze inspanningen. Sommige deskundigen en commentatoren in Iran gaan zelfs zo ver dat ze beweren dat Pakistan helpt bij de training van Amerikaanse troepen of groepen ondersteunt die langs de grens tegen Iran zouden kunnen optreden. Dergelijke beweringen zijn volkomen ongegrond. Pakistan heeft ze categorisch ontkend. De vijand probeert deze omstandigheden uit te buiten om oneenigheid te zaaien, zodat moslimlanden zich nooit zullen verenigen of elkaar zullen steunen. Daarom is er grote behoefte aan gebeden. Mogen Allah ons de kracht geven om ook in dit verband oprecht te bidden en mogen hij de moslimnaties in staat stellen zich te verenigen in een band van ware eenheid.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر